Het wordt goed ontvangen. Mensen vinden het een leuk album. En het verkoopt goed. En het staat in de top 100. En dan mag je toch, zal ik maar zeggen... Kijk, ik ben natuurlijk geen Nicky Simon of Jan Smit. Dus dan mag je uiteindelijk blij zijn dat je... een beetje mee mag draaien. En Heel Lieve Schat is als single goed ontvangen. Daarvoor Leni van het Eetcafé. Binnenkort komt er nog een single uit. Dus het wordt wel gezegd... een van de eerste reacties die we kregen... dat is dan wel van een vaste fan, moet ik eerlijk zeggen. Die zegt, het is maar fijn dat het album grijs al is. Want anders was het nu al grijs gedraaid. Dus ja, leuk. Het is ook in de bladen, hebben het goed gestaan. Wacht even, dat heb ik dan hierop geschreven op die kaarten. Mag ik reclame maken? Ja, de Mediamarkt die zegt in het blad van Hully... dit debuut staat tot aan de nok toe vol met gezellige inhakers. De tv-krant zegt perfect voor foute feestjes. Veronica Magazine zegt laat die meters bier maar aanrukken. Met Ronnie is het alle dagen feest. Nou ja, en dat zei dan niet mijn eigen woorden... Want dat zou ik zelf niet van mezelf durven zeggen. Voor een volgend album. Nou, wat het eerste vervolg is... dat zal ik maar zeggen wat we nu in april... zo'n beetje gepland hebben, is dat er een nieuwe single uitkomt. En dat is Al jaren terugchauffeur. Dat is een iets ander nummer. Dus mensen moeten altijd een beetje wennen als je iets anders doet dan ze van je gewend zijn. Dus nu was Heel Lieve Schat. Ja, papa, da, ja, papa. Nou, dat kent iedereen wel van Ronnie Ruijs of Tuut of Hyper de Piep. En Terugchauffeur is iets serieus, maar het is echt een voorjaarsliedje. Dus dat komt er uit. Voor de rest staan een aantal hele leuke, grote optredens weer. En heel veel kleine dingetjes. Dus ik mag nog steeds niet klagen. Ik ben heel blij.